Dribbel, dribbel, aardige hond. Je bent zo zacht en je springt zo vrolijk rond. Als je aan me vraagt wie ik de leukste vind, zeg ik dribbel, mijn kleine vriend. Dribbel gaat naar een feestje. Hé, wie zou dat zijn? Dacht Dribbel. Pom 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 pom. Mam, er is een brief voor me. Mag ik hem openmaken? Ja, natuurlijk, Dribbel. Oh, het is een uitnodiging voor een verkleedfeestje. Van wie? Vroeg Drieke. Van Leentje. Ik hoop dat Tom en Steven ook komen. Als wat ga jij, Dribbel? Ik zou het nog niet weten, man. Eens even denken. Ik ga als... Ik ga als cowboy. Dribbel. Hier heb ik nog wat voor je vermomming. Jippie. Bedankt, mam. Dag, Dribbel. Dag. Waar is Leentje? Dribbel. Ik ben het. Dag Tina, heb je Tom ook gezien? Nee, zei Tina. Nee, maar een gebakje. Dankjewel, zei Dribbel. Mooi pak heb je. Betsy, zei Dribbel, heb je Steve ook gezien? Nee, nog niet, zei Betsy. Hey, zullen we dansen? Dag Dribbel. Wie zei dat? Ik. Ben jij dat, Steven? Hoe wist je dat, Dribbel? Wie zit er nog meer in? Dag, Dribbel. Tom, ik had dat kunnen weten. Zo, cowboy, zei Steven. Wil je soms meerijden? Tjonge, jonge, zei Drieke. Dribbel, wat een verrassing. Dag, mam. Het was een heel leuk feestje. Hartstikke leuk. Erg leuk, ja, ja, ja. Ga je mee naar huis? Ja, maar eerst nog een ritje. Hey, hotchik. Hoppa. Tot de volgende keer. Dribbel,
Dribbel, aardige hond. Je bent zo zacht en je springt zo vrolijk rond. Als je aan me vraagt wie ik de leukste vind, zeg ik Dribbel, mijn kleine vriend. Dribbel op wintersport. Mam, mag ik in die sneeuw gaan sleeën, mam? Mag dat? Vroeg Dribbel. Ja hoor, Dribbel. Maar doe wel je muts en handschoenen aan. Het is koud. Oh, het gaat zo wel, zei Dribbel. Je hebt gelijk, mam. Het is koud. Tot ziens, mam. Dag, Roodborstje. Heb jij het niet koud? Nee, Suffie. Mijn veren houden me warm. En jij, Dribbel? Ik hou me warm met het trekken van mijn slee, zei Dribbel. Dag, vogeltje. Nu kan ik gaan sleeën. Joepie! Joepie! Oh, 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 joepie! Oeh, wauw! Joepie! Oeh, oh! Joehoe, Dribbel! Riep Steven. Hiero! Joehoe, Steven! Dat lijkt me leuk, Steven, zei Dribbel. Maar ik denk dat ik het maar bij sleeën hou. Kom mee sleeën, Steven. Hou je goed vast, Steven, zei Dribbel. Daar gaan we. Joepie! Leuk zeg. Met z'n tweeën gaat het veel harder. Ja, yeah, hoor. Oh, oh, joepie, yeah. Oeh, pas op voor de... Gelukkig is de sneeuw heel zacht. Oh, zei Dribbel. Wat was dat? Een sneeuwbal, lachte Leentje. En hier komt er nog één. Lachte Dribbel. En nog één, zei Steven. Oh, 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 zei Leentje. Ho, ho! Ja, oh, ho! Oh. Hey. Twee tegen één is gemeen. Gemeen tegen ons, bedoel je? Zei Steven. Laten we sneeuwpop gaan maken, zei Dribbel. Ja, kijk, zei Leentje. Ik ben er al één begonnen. Kom op, Leentje, zei Dribbel. Laten we hem afmaken. Ik maak wel een grote sneeuwbal voor zijn hoofd. Kom even helpen, Steven. Een ogenblikje, zei Steven. Ik ben even bezig. Help me even om het hoofd op te tillen, Leentje, zei Dribbel. Nu nog wat steentjes voor het gezicht, zei Leentje. Hij is af. Kom eens kijken, Steven, riep Dribbel. Kom jij dan eens even hier kijken, zei Steven. Oh, fantastisch, Steven. Maar waarom heb je hem op de slee gemaakt? Nou, dan kun je hem mee naar huis nemen, zei Steven. Mama zal wel opkijken als er zo twee Dribbels thuiskomen. Tot de volgende keer. Wat, wat? Dribbel, Dribbel.
aardige hond. Je bent zo zacht en je springt zo vrolijk rond. Als je aan me vraagt wie ik de leukste vind, zeg ik Dribbel, mijn kleine vriend. Dribbel gaat naar de kermis. Dribbel ging naar de kermis om zijn vriendjes te zien. Waar zouden ze zijn? Dacht Dribbel. Het eerste vriendje dat Dribbel tegenkwam was Leentje. Dag Dribbel, riep Leentje. Ik ga op de motor rijden. Dan ga ik in de trein, zei Dribbel. Allemaal instappen! Broem, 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 zei Leentje. Ik haal je in, Leentje, riep Dribbel. Mallert, lachte Leentje. Oh, ik ga nog een keer, zei Leentje. Ik niet. Ik ga naar de roetsbaan. Tot straks, Leentje. Joehoe, riep iemand. Het was Tom. Ga maar naar boven, Dribbel, zei hij. Ik kom wel achter je aan. Daar ga ik dan. 1, 2, 3. Joepie! Yeah! Hey, hey. Oeh. Yeah! Oep! Hoi! Oeh! Hey, zullen we nog een keer? Vroeg Tom. Nee, zei Dribbel. We doen wie het eerst bij het reuzenrad is. Oh. Lachte Tom. Hé, hey, wat loop jij te rennen, Dribbel? Vroeg Steven. Nou, we doen wie het eerst bij het reuzenrad is, zei Dribbel. Wij hebben gewonnen, zei Dribbel. Ik kon niet rennen van het lachen. Ja, zei Tom. Laten we in het reuzenrad gaan, zei Dribbel. Leuk zeg, zei Dribbel. Ik kan de hele kermis zien. Ja, leuk ja, zei Tom. Ik durf niet te kijken, zei Steven. Mijn buik heeft wat rust nodig, zei Steven. De mijne ook, zei Tom. Ik zie jullie wel bij de achtbaan, maar eerst wil ik in de draaimolen. Hortzik! Ik vind de draaimolen het leukste, dacht Dribbel. Joehoe, Leentje. Tot straks bij de achtbaan. Hey, daar komt Dribbel, zei Tom. Kom, Steven. Dribbel gaat samen met Leentje. Hij gaat met mij mee, zei Leentje. Kom maar, Dribbel. Hou je vast, Leentje, riep Dribbel. Ik was doodsbang, zei Steven. Ja, zei Dribbel. Ik ook. Maar soms is het leuk om bang te zijn. Tot de volgende keer. Dribbel, Dribbel,
aardige hond. Je bent zo zacht en je springt zo vrolijk rond. Als je aan me vraagt wie ik de leukste vind, zeg ik Dribbel, mijn kleine vriend. Dribbel's favoriete speeltje. Dribbel was aan het ballen met Tom. Oh jee, zei Tom. Ik ben lang niet zo goed als jij, Dribbel. Oh, het begint te regenen, denk ik. Je hebt gelijk, Tom. Laten we naar binnen gaan. Even tegen mijn moeder zeggen waar ik ben. Tot zo. De bal is wel mijn favoriete speeltje, dacht Dribbel. Het regent, mam. Mogen we binnen spelen? Vroeg Dribbel. Ja, natuurlijk, zei Drika. Maar dan mogen jullie niet ballen, Dribbel. Waar zal ik eens mee spelen? Dacht Dribbel. Natuurlijk, mijn spoorbaan. Dat is mijn favoriete speeltje. Daar ben ik, Dribbel, riep Tom. Zullen we met de autootjes spelen? Die vind ik het leukste. Ja, ik ook, zei Dribbel. Kom op, laten we gaan racen. Wie het eerst bij de kast is. Op uw plaatsen, klaar, af. Pas op de meubels, jongens, riep Drika. Nog één keer, zei Tom. Dan moet ik echt naar huis. Oké, op uw plaatsen, klaar. Af. Hey, nu moet ik weer naar huis, Dribbel. Tot morgen. Ja, tot morgen, Tom, zei Dribbel. Waar zal ik nou eens mee spelen? Mijn bouwstenen. Voorzichtig, Dribbel. Kijk, Lintje is hier. Dag, Dribbel. Vind je bouwsteen het leukste? Vroeg Lintje. Ja. Laten we eens kijken hoe hoog we kunnen bouwen. Dribbel. Ik stap maar weer eens op, zei Lintje. Dag, Dribbel. Je moet in bad, Dribbel, riep Drika. Fijn, dacht Dribbel. Dan kan ik met mijn boot spelen. Mijn favoriete speeltje. Dribbel, riep Drika. Als je uit bad komt, ruim dan je speelgoed op. Je moet naar bed. Heb je al je speelgoed goed opgeborgen, Dribbel? Ja, mam. Behalve mijn teddybeer. Dat is echt mijn favoriete speeltje. Brave jongen. Slaap maar lekker. Tot de volgende keer. Dribbel, Dribbel,
aardige hond. Je bent zo zacht en je springt zo vrolijk rond. Als je aan me vraagt wie ik de leukste vind, zeg ik Dribbel, mijn kleine vriend. Dribbels eerste picknick. Dribbel ging voor het eerst picknicken met Tom, Leentje en Steven. Ze zullen zo wel komen, mam, zei hij. Precies wat we nodig hebben voor onze picknick. Dribbel! Schreeuwde Drika. Oh jee, zei Dribbel. Je vriendjes zijn er, Dribbel, zei Drika. Leuk zeg, zei Dribbel. Kom, we gaan. Dag, mam. Doe voorzichtig, zei Drika. En wel thuiskomen als het gaat regenen. Geen probleem, zei Lintje. Ik hou het wel in de gaten. Hoi, hoi, hoi. Hey, kom op. Ja, ja, kom op, Lintje. Ja. Hoi, hoi. Hey, zei Dribbel. Ik weet een grote boom bij de rivier. Wat zullen we doen? Wie het eerste is? Ja. Jij hebt gewonnen, Dribbel, zei Steven. Ik heb gewonnen, Tom, zei Dribbel. Joehoe. Oh, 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 zei Tom. Dat was dom, Tom, zei Leentje. Je had jezelf al kunnen beseren. Dat heb ik niet, zei Tom. En ik heb het nu lekker koel. Hey, kom op, we gaan eten. Oeps. Kom op, riep Dribbel. Ja, we komen al, riep Steven. Oeps. Hoi, hoepla. Oh, ja. Oh. Leuk zeg, zei Dribbel. Joehoe, Steven. Hoi, Dribbel, zei Steven. Wat een mooie boom zeg. Je kunt hier heel ver weg zien. Kom nou eten, Steven, riep Dribbel. Oh, het begint te regenen, zei Tom. Het begint te regenen, zei Steven. Kom snel hieronder staan, zei Leentje. Wat een goed idee, Leentje, zei Dribbel. Ah, het is maar een bui, zei Steven. Oeps. Jij ook met je rare fratsen. We kunnen net zo goed naar huis gaan, zei Dribbel. Ik wist dat jullie een nat en hongerig thuis zouden komen, zei Drika. Daarom heb ik binnen een picknick gemaakt. Bedankt, mam. Dat was een heel goed idee, mam, zei Dribbel. We waren uitgehongerd. We vonden het niet erg om nat te worden, zei Dribbel. Maar we wilden geen doorweekte boterhammen eten. Tot de volgende keer. Dribbel, Dribbel,
aardige hond. Je bent zo zacht en je springt zo vrolijk rond. Als je aan me vraagt wie ik de leukste vind, zeg ik Dribbel, mijn kleine vriend. Dribbel in de speeltuin. Ga je mee wandelen, Dribbel? Vroeg Max. Ja, leuk, pap, zei Dribbel. Mogen we naar de speeltuin, pap? Ja, goed idee, Dribbel, zei Max. Hé, ik zie Steven daar, pap, zei Dribbel. Ga maar lekker spelen, Dribbel, zei Max. Ik roep je wel als we weer weggaan. Joehoe, Steven, riep Dribbel. Dag, Dribbel. Oh, pas op. Joepie. Hop. Dag, Leentje, zei Dribbel. Dag, Dribbel, zei Leentje. Wil je ook op de glijbaan? Ik ga eerst, zei Steven. Daar kom ik, hoor. Joepie. Dat ging lekker, Steven, zei Dribbel. Ga jij maar, Leentje? Dan kom ik naar jou. Daar ga je dan, Leentje, zei Dribbel. Op je plaats. Schiet nou op, zei Dribbel. Klaar, zei Leentje. Af, zei Dribbel. Oh. Nu mag jij, Dribbel, zei Leentje. Joepie. Dat was leuk, zei Dribbel. En nu ga ik naar de WIP. Kom maar op de WIP, Steven. Oh. Je hebt het veel te zwaar, Leentje. Niet voor ons samen, zei Steven. Nu gaat het wel. Voepie, zei Leentje. Dat wiepen kietelt. Kom, we gaan naar het klimrek, zei Dribbel. Ja, leuk, zei Steven. Kom mee, Leentje. Oh, zei Leentje. Sorry Leentje. Zeiden Dribbel en Steven tegelijk. Kom mee naar de klimrek. Ik ga liever schommelen, zei Leentje. Tot zo. Wie er het eerst is, Steven? Ik ben de eerste, zei Dribbel. Maar niet helemaal boven, zei Steven. Ik heb gewonnen, Dribbel, zei Steven. Hier vandaan kunnen we het hele park zien, Dribbel. Ja, daar heb je Leentje, zei Dribbel. Hé, Steven, kom. We gaan schommelen. Maar niet wie het eerst is, Steven. Dat is gevaarlijk. Dribbel, riep Max. We gaan weer naar huis. Je moet naar huis, Dribbel, zei Steven. De volgende keer beginnen we met schommelen. Dag, Steven. Dag, Leentje. Riep Dribbel. Fijn dat Leentje en Steven er waren, pap, zei Dribbel. Ja, lachte Max. Ik zag jullie met z'n allen op de WIP. Tot gauw, riep Dribbel. Tot de volgende keer. Wat? Dribbel, dribbel,
aardige hond. Je bent zo zacht en je springt zo vrolijk rond. Als je aan me vraagt wie ik de leukste vind, zeg ik Dribbel, mijn kleine vriend. Dribbels voorleesuurtje. Dag mam, wat ben je aan het doen? Ik ben salade aan het maken, zei Drika. Ik help je wel, mam, zei Dribbel. Pas op. Oh! Als je me wil helpen, Dribbel, ga dan maar wat bloemen plukken in de tuin. Oké, mam, zei Dribbel. Rustig aan, Dribbel. Dag, Dribbel, zei het vogeltje. Wat ben je aan het doen? Ik ben bloemen aan het plukken voor mam, zei Dribbel. Laat je er wel een paar staan om naar te kijken, zei het konijn. Er zijn er genoeg, hoor. Tot ziens, zei Dribbel tegen het vogeltje. Waar moet ik de bloemen laten, mam? Vroeg Dribbel. Leg ze daar maar neer, zei Drika. Ik ben bijna klaar, Dribbel. Zoek maar een boek uit, dan kom ik je zo voorlezen. Dit boek ziet er mooi uit. Dit ziet er ook mooi uit. En dit ook. Oh, hier staan een paar mooie dikke. Het is een kasteel. Ik ga er bovenop klimmen. Ik ben de koning van het kasteel. Oh jee, dit kasteel is niet veilig. Het is een tent. Kom eens kijken, mam, riep Dribbel. Woef, woef. Ik kom zo wel, zei Drika. Nu zet ik ze zo neer, zei Dribbel. Zo. Zo. Zo kan ik verstoppertje spelen. Wel klaar, mam? Wat een hoop boeken, zei Drika. En waar is Dribbel? Hier ben ik, mam, lachte Dribbel. Uit welk boek moet ik dan voorlezen, Dribbel? Vroeg Drika. Uit dit boek, mam. Als jij dan leest, kan ik naar de plaatjes kijken. Het was leuk om met de boeken te spelen, mam. Maar het is nog leuker als jij eruit voorleest.
Lopen is een goede oefening voor mijn lichaam, dacht Dribbel bij zichzelf. Maar vandaag ga ik ook mijn geest eens oefenen. Ik ga iedereen tellen die ik tegenkom. Hij had nog niet zo lang gelopen of daar ontmoette hij een eekhoorn die druk bezig was om hazelnoten te verzamelen voor de winter. Goedemorgen, zei Dribbel beleefd. Ik heb helemaal geen tijd om te praten, zei de eekhoorn. Ik wil niet praten, zei Dribbel. Ik tel iedereen en ik wil van jou weten, met zoveel zijn jullie? Met zoveel? Zei de eekhoorn spottend. Hij keek om zich heen. Ik ben niet met zoveel. Er is er hier maar één zoals ik. Ik dacht dat dat toch vrij duidelijk was, zei de eekhoorn. Nou, dat is met zoveel jij bent. Eén, zei Dribbel. Luister, zei de eekhoorn. Ik wil niet praten, want ik heb het heel druk. En dankzij jouw domme gevraag heb ik nog maar één eikel en ik heb er veel meer nodig. Sorry, zei Dribbel, waarop de eekhoorn hard begon te zingen. Hoeveel of er zijn? Nou, één. Ik ben helemaal alleen. Met tellen ben je heel gauw klaar. Geloof je me niet? Nou, tel me dan maar. Want echt, je weet al na één tel, er is er maar één. Ach, dat zie je toch wel? En de eekhoorn schoot de boom in om de eikel die hij in zijn pootjes had vastgehouden op te bergen. Dribbel voelde dat iets of iemand hem aan het volgen was. Goedemorgen, zei Dribbel. Zijn jullie me aan het volgen? Ja, nee. Is dat ja of nee? Zei Dribbel. Het is allebei, zei een van de konijnen. Ik zei ja, maar mijn broer, die altijd jokt. Dat doe ik niet, zei haar broer. En die altijd tegenspreekt. Dat doe ik niet. Nou ja, zei Dribbel. Het is niet goed om te jokken en het is dom om altijd tegen te spreken. Ik vind het niet erg als jullie me aan het volgen zijn. Ik wil juist iedereen die ik tegenkom tellen. En ik zie dat jullie met z'n tweeën zijn. 1, 2. Nee hoor, dat zijn we niet, zei broer konijn. Doe niet zo dom, natuurlijk zijn we met z'n tweeën, zei zijn zusje. En allebei begonnen ze hard te zingen. Hoeveel of we zijn? Nou, 2. Al zegt er maar eentje nee. We spelen altijd hetzelfde spel. Geloof hem maar niet, geloof haar maar wel. Dus als je vraagt van hoe en wat, er zijn er niet 2. Dat is duidelijk zat. Nou, ik vind het heel leuk om... Oh. Voor Dribbel zijn zin kon afmaken, waren de 2 konijnen verdwenen. Het gaat nooit fout, zegt een vosje. Het werkt altijd, zegt een ander. Zo zeker als een konijn is en een vosje, zei de derde. Die konijnen zeggen nooit eens hallo, zei de eerste. Ze gaan als een haas vandoor, zei de tweede. Zo zeker als een konijn is en een vosje, zei de derde. Praten jullie altijd zo? Vroeg Dribbel. Altijd, zei de eerste. Elke keer, zei de tweede. Zo zeker als een konijn is en een vosje, zei de derde. En daar zongen ze uit volle borst. Hoeveel of er zijn? Nou, 3. Niet 1 of 2, maar 3. We houden vast aan het idee. Als 1 vosje praat, dan zwijgen er 2. We praten dus nooit door elkander heen. Geen 3 of 2, je hoort er maar 1. Neem me niet kwalijk. Dribbel keek om zich heen. Hij hoorde toch duidelijk een stem, maar hij zag niemand. Neem me niet kwalijk. Het kwam van een van de slakken die op een lange boomstam zaten. Ben je iets bijzonders aan het doen? Nou, zei Dribbel, eigenlijk ben ik aan het tellen. Ik tel alle dieren en vogels en insecten die ik tegenkom. En slakken? Vroeg de slak. Tel je ook slakken? Oh, zeker, zei Dribbel. Mooi, want wij zijn slakken en we zijn met z'n vieren. Dat zie ik, zei Dribbel. 1, 2, 3, 4. Nu, zei slak nummer 1. Ik vroeg me af of jij ons zou kunnen helpen. Natuurlijk, zei Dribbel, die het leuk vond als iemand hem nodig had en altijd bereid was om te helpen. Wij met z'n vieren zijn bekend om onze snelheid, zei slak nummer 2. Ik dacht dat slakken juist heel erg langzaam waren, zei Dribbel. Sommige slakken, zei slak nummer 3. Net zoals sommige paarden erg langzaam zijn, zoals trekpaarden. Maar andere paarden zijn weer erg snel. Zoals racepaarden, zei Dribbel. Precies, wij zijn race slakken, zei slak nummer 4.
En we willen onze race graag aan het eind van de boomstam beginnen. En naar de andere kant van de boomstam racen en kijken wie de winnaar is. Het enige probleem is, zei slak nummer 1, haal jij het andere eind van de boomstam voordat wij daar zijn. Kijk eens hoe snel je kan rennen. Dribbel liep naar de andere kant van de stam. En dribbelde weer terug. Ik weet het niet, zei slak nummer 2. Het is niet goed als hij daar niet is voordat wij daar zijn. Want dan kan hij niet zien wie er heeft gewonnen. Probeer het nog eens, zei slak nummer 3. Dribbel huppelde naar de andere kant van de boomstam en rende weer terug. Hij was behoorlijk buiten adem. Oké, we geven je een kans, zei nummer 4. Jij roept klaar, af. En dan ren je zo snel mogelijk naar de andere kant om te kijken wie er als eerste, tweede, derde en vierde binnenkomt. De slakken gingen op één lijn staan. Klaar, af, riep Dribbel en hij rende naar de andere kant van de boomstam. Hij wachtte en hij wachtte. Hij keek naar de andere kant van de stam. Het zag er niet naar uit dat de slakken al waren begonnen. Klaar, af, zei Dribbel. Klaar, af. Ja, we komen eraan, we komen eraan, riep een slak hijgend. Oh, sorry, zei Dribbel. Op dat moment fladderden er 5 prachtige vlinders rond zijn hoofd. Die waren veel leuker en een stuk levendiger. 1, 2, 3, 4, 5, telde Dribbel. Let je wel op, riep een van de slakken. Ja, ik let op, riep Dribbel. Sorry. Plotseling hoorde Dribbel zingen en hij zag 6 eenden hoog boven hem vliegen. Hoeveel lovers zijn? Wel, 6. Je bent aan het goede adres. Bij ons zie je wat vliegen is. Dat is verdwijnt geen kattenpis. En van onze trucjes in de lucht slaakt menig dier een diepe zucht. Dribbel sprong op de boomstam. Hé, je staat in de weg, gilde een van de slakken. Zometeen lopen we je nog omver. Ik zou hier niet blijven rondhangen als ik jou was. Dat was toch een worm die daar praatte? Dribbel keek naar beneden. Nou, daar waren het wel meer dan 1. Dribbel telde ze. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7. Hallo, zei de worm. Heb je gehoord wat ik zei? Oh, sorry, zei Dribbel. Ik was aan het tellen. Als je wacht tot die slakken klaar zijn met een race, heb je zelfs tijd om alle bladeren van de bomen te tellen. Juist op dat moment sprong een kikker over het hoofd van Dribbel. En nog 1. En nog 1. En nog 1. Allemaal kikkers huppelend rond Dribbel. Willen jullie daar even mee stoppen? Vroeg Dribbel. Ik probeer jullie te tellen. En het is heel moeilijk als jullie zo aan het springen zijn. We springen niet, we huppen. En we huppen omdat we kwaad zijn, zei een ander. En als je hupt omdat je kwaad bent, is het moeilijk om te stoppen, zei een derde. Maar waarom zijn jullie kwaad? Waar zijn jullie zo boos om? Vroeg Dribbel. De kikkers stopten even met huppen, lang genoeg om het uit te leggen aan Dribbel. Je kent hem waarschijnlijk niet, maar er zijn hier ergens 4 raceslakken. Nou, die hebben ons gevraagd mee te doen aan een hardloopwedstrijd tegen hun. We lachen natuurlijk dubbel van het lachen, zei een tweede. En we namen de uitdaging aan, zei een ander. En we verloren, zei de eerste. Hoe kan dat nou, zei Dribbel. Hoe kunnen jonge springende kikkers nou verliezen van slakken? Nou, zei kikker 1, we wisten dat we makkelijk zouden winnen. Dus we namen het niet zo serieus, zei kikker 2. De race begon, zei nummer 3. En we besloten om eerst een frisse duik te gaan nemen, zei kikker 4. Dus we hupten naar ons vijvertje om even af te koelen, zei kikker 5. De bedoeling was om daarna meteen weer terug te gaan en de wedstrijd te winnen. Maar de zon was zo heet, zei nummer 6. En het water was zo koel, zei kikker 7.
dat we met z'n allen in slaap vielen en toen we wakker werden en terughupten naar de boomstam, zei Kikkeracht, hadden we verloren, schreeuwden ze tegelijk. Dribbel telde de kikkers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kikkeracht was zo kwaad dat hij tegen een boom botste. De boom schudde helemaal. Gelukkig had de kikker zich niet bezeerd en hupte achter zijn vriendjes aan. Dribbel telde de mieren toen ze hun lange tocht naar boven weer begonnen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, telde Dribbel. Goed gedaan, zei de hoofdmier tegen Dribbel. Het klopt als een bus. En de mieren begonnen vrolijk te zingen. Wij zijn met z'n negenen, al gaat het dan regenen. We werken steeds en zonder stop en klimmen door tot aan de top. Zo gaan wij negen mieren voort en niemand die ons hierbij stoort. Plotseling zat iemand aan Dribbel's staart te kietelen. Het was een veldmuisje. Oh, hou op, zei Dribbel, die niet tegen kietelen kon. Hou alsjeblieft op, ik moet weer gauw naar de boomstam om te kijken wie de slakkenrace wint. Niet van ons hebt geteld, zei het veldmuisje op Dribbel's staart. Oké, zei Dribbel. Als je ophoudt met kietelen, want dan kan ik niet tegen. De veldmuisjes speelden op een lange stengel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 en 9, telde Dribbel. Jullie zijn met z'n negenen. Mag ik nu gaan? Je hebt het helemaal fout, giechelde het muisje op Dribbel's staart. Je hebt mij niet meegeteld. Dribbel lachte. En jij maakt 10. Nou, mag ik nu gaan? Ga je gang, zei de veldmuis en holde naar zijn 9 vriendjes toe. Dribbel besloot terug te gaan naar de slakkenrace om de finish te zien. Maar hij had blijkbaar een verkeerde weg genomen, want hij stond plotseling voor een riviertje. Oh nee, zei Dribbel. Ik kan me dit riviertje helemaal niet herinneren. Hij wou juist in het water springen om naar de overkant te gaan, toen hij wat vissen voorbij zag zwemmen. Laat ik maar even wachten, zei Dribbel. Anders maak ik ze misschien nog aan het schrikken. En dus telde hij ze maar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Toen hij zag dat er geen vissen meer aankwamen, sprong hij in het water en peddelde naar de overkant. Hij schudde zichzelf zo hard uit dat het water alle kanten op spatte. Hey, kijk uit wat je doet! Dribbel keek naar boven. Daar op 2 takken zat een groepje vogels. Sorry, zei Dribbel, maar ik heb ook vreselijke haast. We zaten al een tijdje te kijken hoe je onze vriendjes aan het tellen was, zei een van de vogels. En als je ons niet telt, zijn wij dus jouw vriendje niet meer, zei een andere vogel. Maar ik ben al een beetje laat. Ik wil het einde van de slakkenrace niet missen. Tel ons, of je bent onze vriend niet meer, zei weer een andere vogel. Goed, goed dan, zei Dribbel, die graag vriendjes wilde blijven met iedereen. Maar wel stil blijven zitten en niet gaan fladderen. Dribbel telde ze zo snel hij kon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jullie zijn met z'n 12. Dat klopt, zei een van de vogels. Dribbel rende zo snel hij kon. Toen hij bij de boomstam was aangekomen, kon hij zijn ogen niet geloven. Daar waren de slakken. Nog niet eens aan het eind van de stam. En rezen deden ze al niet meer. Eigenlijk kon Dribbel alleen nog maar een huisje zien. Thank you.
Dribbel houdt ervan om het heel druk te hebben. Zelfs als hij in zijn mandje ligt, droomt hij van alle dingen die hij doet als hij wakker is. Maar ja, van dingen doen krijg je wel honger. Dus droomt hij van een picknickmand die hij volpropt met de lekkerste dingen die hij kan verzinnen. En dan wordt Dribbel wakker. Een picknick, denkt hij. Dat zou ik nou het liefst willen doen. Picknicken. Hij raakt al helemaal opgewonden als hij denkt aan een picknick. Maar dan ziet hij de kalender boven zijn mand. Januari staat erop. Januari, verdikke me, zegt Dribbel teleurgesteld. Januari is helemaal geen goede maand om te picknicken. Nou, dan moet ik maar iets anders verzinnen. Erg lang hoeft Dribbel niet na te denken. Het heeft de hele nacht gesneeuwd en Dribbel weet precies wat je in de sneeuw kan doen. Op de kalender staat februari. Alle sneeuw is gesmolten, maar het is nog veel te koud voor een picknick. Als je naar buiten gaat, moet je goed in beweging blijven. Anders krijg je koud. Februari is een goede maand om lekker wild met je vriendjes te spelen, zegt Dribbel. Op een morgen wordt Dribbel wakker door een raar fluitend geluid. Alle bomen staan dezelfde kant op gebogen. Zou het maart zijn? Zegt Dribbel. Hij kijkt op de kalender en ja hoor, daar staat het, maart. Even nadenken. Wat doe ik ook alweer als het maart is? Kan er niet meer op komen. Hij kijkt weer naar de arme gebogen bomen. Ik weet nog dat ik vorig jaar op zo'n goed idee kwam toen ik al die bomen zo zag staan. Ja, nou weet ik het weer, zegt Dribbel. Als het zo hard waait als vandaag, kun je gaan vliegeren. De nieuwe knopjes aan de bomen zeggen, het is april. Alle narcissen en tulpen en sleutelbloemen zeggen ook, het is april hoor. En het frisse groene gras betekent ook april. En wat staat er op Dribbel's kalender? April. En april betekent nieuwe vriendjes, zegt Dribbel. Daar gaat hij op weg. Hij weet zeker dat zijn nieuwe vriendjes klaar zitten om met hem te spelen. Dat zaten ze vorig jaar toch ook? Hij kijkt achter de bomen met de nieuwe knoppen. Hij kijkt tussen de narcissen en de tulpen en de sleutelbloemen. En tenslotte komt hij bij de weilanden die veel en veel groener zijn dan in de winter. En daar zijn ze. Allemaal lammetjes. Die willen maar twee dingen. Rennen en in de rondte springen. Met Dribbel. Wat is april toch een fijne maand, zegt Dribbel. Dribbel weet dat het nu gauw zo warm en droog zal zijn en dat de wind zo lekker zacht zal blazen dat hij kan gaan picknicken. Daar heeft Dribbel al een tijd naar uitgekeken. Iedere avond stopt hij het eten wat hij de volgende dag zou willen meenemen in de picknickmand, zodat hij er meteen op uit kan gaan als het weer goed is. Op zijn kalender staat mei. In mei moet het weer mooi genoeg zijn voor een picknick, zegt hij.
Maar dat is het niet. Dus gaat hij maar in de tuin graven, op zoek naar de plekjes waar hij vorig jaar zijn botten had verstopt. En om te kijken waar hij die van dit jaar zal verstoppen. Laat ik niet vergeten, denkt Dribbel, om een mooi plekje te zoeken voor die grote botten die ik altijd met Kerstmis krijg. De gedachte aan Kerstmis maakt hem zo opgewonden dat hij heel hard begint te graven en na een tijdje is hij doodop. Rustig aan, denkt Dribbel. Het is pas mei, zeg. Kerstmis is nog heel ver weg. Hij houdt op met graven. Ik heb een rijmpje gemaakt, zegt hij. Helemaal vanzelf. Rustig aan, het is pas mei, zeg. Kerstmis is nog heel ver weg. Hij kiest een van de botten uit die hij net heeft opgegraven en gaat erop zitten knagen. Hoe kan hij zijn rijmpje nog mooier en langer maken? Hij zegt het wel 10 keer op, maar hij kan niets anders verzinnen. Nou ja, hij heeft het ook veel te druk met kluiven. Op de kalender staat juni. Het is veel te warm voor een picknick en om nu over Kerstmis na te gaan denken. Dribbel besluit om een rondje te gaan zwemmen. Juli staat er op de kalender en het is prachtig picknickweer. Dribbel propt zijn picknickmand zo vol als het maar kan. En als er niks meer bij kan, doet hij de deksel dicht en daar gaat hij. Langs de bomen die nu vol blaadjes zitten, langs de bloemen die er heel anders uitzien dan in april en langs de weilanden die nu niet meer zo groen zijn en waar zijn nieuwe vriendjes alleen nog maar rustig willen grazen. Hij loopt verder en verder tot hij bij de goede plek komt. Dribbel weet dat dit de goede plek is, want zijn kaken zeggen hem dat de picknickmand veel te zwaar is om nog verder te dragen. En zijn buik zegt dat hij zijn kaken moet gebruiken om op iets te kauwen in plaats van steeds maar iets te dragen. Als Dribbel genoeg heeft gegeten, heeft hij geen zin meer om iets te doen. Dus blijft hij lekker liggen. Al gauw vindt hij dat niets doen zo prettig, dat hij zich afvraagt of hij ooit weer zin zal krijgen om druk aan de slag te gaan. Er zijn dagen om bezig te zijn en er zijn dagen om niet bezig te zijn, zegt Dribbel. En augustus is een maand om niet bezig te zijn. Augustus betekent vakantie. En vakantie betekent naar het strand. En het strand betekent zon en zand. En dat betekent zandkastelen en ijsjes en zandkastelen en parasols en heerlijk warm zand. En helemaal lekker niets doen. Maar soms is het je gewoon niet gegund om lekker te liggen niksen. Er staat september op Dribbels kalender. En als er een appel op Dribbels hoofd valt, weet hij het weer. September is de maand om appels te plukken. Oktober is een maand om binnen te blijven. Een maand van eten en limonade drinken en van spelletjes doen en pret hebben en muziek maken. En het woord dat bij al die dingen hoort is feestjes. Eten en limonade en spelletjes en pret en muziek en vriendjes op bezoek. Feestjes. Eten en limonade en spelletjes en muziek en vriendjes en cadeautjes en Kerstmis. Cadeautjes krijg je met Kerstmis. In oktober ben ik blij, want Kerstmis is al heel dichtbij. Het is me weer gelukt, zegt Dribbel. Iedere keer als ik aan Kerstmis denk, maak ik een rijmpje en dat gaat zomaar vanzelf.
In november heeft Dribbel het veel te druk om aan Kerstmis te denken. November is een veel te fijne maand om te gaan nadenken over wat je in die andere maanden allemaal gaat doen. Want in november besluiten al die honderden en duizenden en miljoenen en biljoenen blaadjes die in april aan de bomen waren gekomen, dat ze nu lang genoeg aan die hoge tak hebben gewuifd en gedanst. En ze spreken af om naar beneden te zweven. En beneden wacht Dribbel. Want in die blaadjes kun je zo heerlijk dollen en rondrollen. En je kunt ze in de lucht schoppen en opvangen. November is zo'n leuke maand dat je helemaal niet meer aan Kerstmis denkt. En dan, voor je het weet, geeft de kalender december aan. Denkt Dribbel. Het is al bijna Kerstmis en ik heb nog niet eens de cadeautjes ingepakt die ik aan mijn vriendjes wil geven. Nu moet ik echt aan de slag. Kun jij raden wat Dribbel zijn vriendjes dit jaar geeft? En kun je raden wat zijn vriendjes dit jaar allemaal aan Dribbel geven met Kerstmis? Het mooie van Kerstmis in december, zegt Dribbel, is dat je na Kerstmis al bijna in het nieuwe jaar zit, in januari. En dat ik dan weer aan een heel nieuw druk jaar kan beginnen. Dribbel heeft het iedere maand van het jaar reuze druk. Weet jij nog wat hij iedere maand doet? Dribbel, Dribbel, aardige hond. Je bent zo zacht en je springt zo vrolijk rond. Als je aan me vraagt wie ik de leukste vind, zeg ik Dribbel, mijn kleine vriend. Vraagt wie ik de leukste vind, zeg ik Dribbel, mijn kleine vriend. Dribbel gaat naar de boerderij. Dribbel was op de boerderij met Max, zijn vader. Kom mee, Dribbel, zei Max. Dan zal ik je wat babydieren laten zien. Babydieren? Zei Dribbel. Laat die me maar niet zien. Ik ga ze zelf wel zoeken. Zouden ze soms in de schuur zitten? Er zijn hier geen kalfjes. Twint, twint. Twint, twint. Wat hoor ik daar achter het bosje? Dacht Dribbel. Twint, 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 twint. Grapje. Lacht het konijn. Twint, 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 twint. Twint, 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 twint. Tweet, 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 tweet. Wat zit daar achter dat hooi? Zei Dribbel. Oh, er zijn hier geen kuikens, zei de kip. Volgende keer beter. Oké. Er zit iets achter dat hek, zei Dribbel. Schiet op, Dribbel, zei Max. Wat ben je aan het doen? Ik zie geen lammetjes, zei Dribbel. Alleen maar schapen. Dribbel. Ik ben op zoek naar jonge eendjes, zei Dribbel. Kwak, eendjes. Kwak, we zijn hier niet. Zeg. Ga uit mijn vijver. Eendjes, hoe kom je erbij?
Er zit iets achter die... Niet achter de tong gaan, pap, riep Dribbel. Kom snel, Dribbel. Ga maar met me mee, zei Max. Er waren geen gansjes, zei Dribbel. Nee, maar hier zijn wel babydieren, zei Max. Ga maar kijken. Dag, piggetjes, zei Dribbel. We moeten weer naar huis, Dribbel, zei Max. Hey, wat zit er in die mand? Zei Dribbel. Kom mee, Dribbel, daar zit niks in. Wacht eens, pap, riep Dribbel. Kijk, poesjes. We zijn weer thuis, mam, riep Dribbel. Heeft papje de biggetjes laten zien, Dribbel? Vroeg Trika. Ja, zei Dribbel. En toen heb ik pap wat poesjes laten zien. Brave jongen. Wat? Tot de volgende keer. Dribbel, Dribbel, aardige hond. Je bent zo zacht en je springt zo vrolijk rond. Als je aan me vraagt wie ik de leukste vind, zeg ik Dribbel, mijn kleine vriend. Dribbel gaat logeren. Dribbel, riep Trika, de moeder van Dribbel. Dribbel, oh daar zit je. Dribbel stond over het hek te praten met Steven. Mam, mag ik vanavond bij Steven logeren? Vroeg Dribbel. Alsjeblieft, vroeg de Steven eraan toe. Wat? Ja, natuurlijk, zei Drika. Bedankt, mam. Dan ga ik wat spulletjes pakken. Wat neem je nu allemaal mee, Dribbel? Vroeg Drika. Oh, zei Dribbel. Een paar dingetjes maar. Kom mee, Dribbel, zei Steven. Ik hoop dat ik niks vergeten ben, zei Dribbel. Maar, gelukkig woon ik hiernaast, zei Steven. Ah, je hebt een nieuwe glijbaan, zei Dribbel. Kom mee. Doe maar, zei Steven. En er bijna, zei Dribbel. Hé, hey, pas op voor de bloemen, Dribbel. Te laat, zei het konijn. Te laat, te laat, te laat. Kom mee, Steven, riep Dribbel. Loepie. Hop. Dit is leuk, zeg, dacht Dribbel. Joepie! Bap, bap, bap.
Steven? Waar zit je nou, Steven? Steven? Hij zit achter die boom. Oh, dat is gek. Hé, hey, joehoe, Dribbel! Riep Steven. Ja, daar kan ik niet in klimmen, zei Dribbel. Ik schommel me met die band, zei Steven. Wap, wap. Daar komt je moeder aan, Dribbel. Dag, mam, zei Dribbel. Dit was je vergeten, zei Drieke. Bedankt, mam, zei Dribbel. Bedtijd, jongens, riep Steven zijn moeder. Wat zat er in die tas, Dribbel? Vroeg Steven. Niks bijzonders. Welterusten, Steven. Welterusten, Dribbel. Tot de volgende keer. Wat? Wat? Dribbel, Dribbel, aardige hond. Je bent zo zacht en je springt zo vrolijk rond. Als je aan me vraagt wie ik de leukste vind, zeg ik Dribbel, mijn kleine vriend. Dribbel bakt een cake. Wat, wat? Mam, zei Dribbel, vergeet niet dat je had beloofd om een taart te bakken voor de schoolkermis. Dat ben ik niet vergeten, zei Drieke. Vind je het leuk om mee te helpen? Hartstikke leuk, mam. Ik hou wel een krukje, zei Dribbel. Zo, ik ben klaar, mam, zei Dribbel. Wat moet ik doen? Jij mag het beslag maken, Dribbel, zei Drieke. Wacht even, zei Dribbel. Ik was nog niet helemaal klaar. Zo, nu ben ik helemaal klaar. Dribbel neuriet in zichzelf onder het werk. Een beetje van dit en een beetje van dat. Mijn roeren en roeren en roeren. Zo heb je wel genoeg geroerd, Dribbel, zei Drieke. Nog één keer en dan is het klaar, zei Dribbel. Ik zet het beslag in de oven, zei Drieke. En dan roep ik je wel als het klaar is. Dribbel, riep Drieke. De taart kan nu versierd worden. Fijn,
zei Dribbel. Dat vind ik het leukste. Wat ruikt het hier lekker, zei Max. Sorry, pap, zei Dribbel. Het is voor de schoolkermis. We moeten naar de kermis, Dribbel, riep Drika. Ik heb de taart in de doos gedaan. Oh, mijn muts. Veel plezier op de kermis, Dribbel, zei Drika. Dag, mam. Tot straks. Ik ben weer thuis, mam, zei Dribbel. Oh. De kermis was hartstikke leuk en ik heb ook nog een prijs gewonnen. Wat dan, Dribbel? Vroeg Drika. Iets waar pap heel blij mee zal zijn. Onze taart, lachte Dribbel. En ik heb wat vriendjes meegenomen om hem te helpen opeten. Hallo, Dribbel. Hallo. Hallo. Wat, wat? Tot de volgende keer. Wat, wat? Dribbel, Dribbel, aardige hond. Je bent zo zacht en je springt zo vrolijk rond. Als je aan me vraagt wie ik de leukste vind, zeg ik Dribbel, mijn kleine vriend. Dribbel gaat naar het park. Dribbel en Leentje waren aan het kaarten. Gewonnen. Oh. Dribbel, Leentje, riep Drika, Dribbel zijn moeder. Het is zulk mooi weer. Laten we naar het park gaan. Ja, leuk, mam, zei Dribbel. Zei Leentje. Kom op, Leentje. Wat doe je nou, Dribbel? Vroeg Drika. Kom nou, Dribbel, riep Leentje. Ik ging alleen even mijn bal halen, zei Dribbel. Oeps. Dribbel, riep Drika. Dribbel. Wacht op ons, Dribbel, riep Leentje. Dit is leuk, zei Leentje. Moet je kijken. Oh ja, zei Dribbel. Kom mee. Dribbel, Leentje, riep Drika. Jaag die duiven niet zo op. We wilden alleen maar spelen, zei Dribbel. Waar is de bal nou gebleven? Ahem, zei meneer de olifant. Zochten jullie dit soms? Ah, dank u wel, meneer, zei Dribbel. Aha. Laten we gaan schommelen, zei Dribbel. Nou, ga jij maar eerst, zei Leentje. Je vindt schommelen wel leuk, hè, Dribbel? Zei Drika. Nou en of, zei Dribbel.
En ik ook, zei Lintje. Nu ben ik aan de beurt, Dribbel. Tijd om te draaien, Dribbel, zei Drika. Genoeg geschommeld, zei Dribbel. Laten we in de buizen gaan spelen. Goed, zei Leentje. Nou, wie ben je aan het zwaaien? Naar Tom, zei Dribbel. Dag Tom. Dag Dribbel, zei Tom. Dag Leentje. Leuk, zei Leentje. Dan kunnen we gaan lummelen. Wat? Haal je bal, Dribbel. Kom op, Tom, riep Leentje. Schiet een beetje op. Klaar. Begin jij maar in het midden, Tom. Vang een Leentje. Je had me bijna tuk, Dribbel, zei Tom. De volgende keer vang ik hem wel. Veel te hoog, riep Leentje. O jee, zei Dribbel. Hoe krijgen we onze bal nou terug? Hé, hey, de bal komt toch terug, zei Leentje. Kwaak. Wat een aardige eend, zei Drika. Zeg maar dankjewel, Dribbel. Kwaak, kwaak. Tot de volgende keer. Wat, wat? Dribbel, Dribbel, aardige hond. Je bent zo zacht en je springt zo vrolijk rond. Als je aan me vraagt wie ik de leukste vind, zeg ik Dribbel, mijn kleine vriend. Dribbel vindt een sleutel. Dribbel was in de tuin. Hé, hey, zei Dribbel. Wat glinstert het daar zo op het pad? Het is een sleutel. Vast de sleutel van de schuur, zei een vogeltje. Eens kijken of dat klopt, zei Dribbel. Hij is te klein, zei het konijn. Te klein, te klein. Hij is te klein. Te klein. Misschien de pap wel waar hij op past, dacht Dribbel. Mooi, daar komt hij net aan. Dag pap, zei Dribbel. Weet jij misschien... Sorry Dribbel, ik heb nu geen tijd. Ik zoek iets. Nou ja, dacht Dribbel. Dan zal ik het zelf maar uitzoeken. Misschien past hij wel op het juwelenkistje van mama. Is te groot, zei Dribbel. Ik ga pap zijn bureau eens proberen. Hij past wel, zei Dribbel. Maar het slot gaat niet open. Misschien weet mam wel waar die sleutel op past.
pom, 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 pom. Mam, zei Dribbel, weet jij misschien... Sorry, Dribbel, zei Drika. Ik moet pap gaan helpen. Ik ben zo terug. Nou, misschien past hij op het keukenkastje, dacht Dribbel. Wat een leuk spel is dit. Ja, hij past wel. Hij doet het niet. Waar zal ik het nu eens proberen? Boven heb ik alles al geprobeerd. Hé, hey, wat doet pap zijn gereedschapskist hier? Laat ik de sleutel eens proberen. Ja, hij doet het. Het is de sleutel van de gereedschapskist. Dat ga ik pap vertellen. Pap, riep Dribbel. Ik heb de sleutel van de gereedschapskist gevonden. Wat? Wat slim van je, Dribbel, zei Max. We hadden niet eens gezegd waar we naar op zoek waren. Goed gedaan, Dribbel, zei Drika. Je bent een slimme hond. Wat? Wat? Tot de volgende keer. Wat, wat? Dribbel, Dribbel, aardige hond. Je bent zo zacht en je springt zo vrolijk rond. Als je aan me vraagt wie ik de leukste vind, zeg ik Dribbel, mijn kleine vriend. Dribbel in de tuin. Ga naar de tuin, pap, riep Dribbel. Ik kom zoveel, Dribbel, zei Max. Dribbel vond het leuk om elke morgen de tuin in te gaan. Goedemorgen, vogeltjes, zei Dribbel. Pas op, Dribbel, zeiden de vogeltjes. Ik heb mijn ontbijt te lang op, zei Dribbel. Oh, wij weten nooit wanneer het ontbijt ophoudt en de lunch begint, zei een van de vogeltjes. Bedankt voor de lift. Doeg. Nou, oh, dat ruikt lekker. Wat is dat? Zei Dribbel. Het komt geloof ik uit de vijver. Dag. Wat ben je daar aan het doen? Vroeg Dribbel aan de kikker. Ik kijk naar de vissen. Die zijn altijd aan het eten. Ja, je hebt gelijk. Ja. Ze lijken wel wat op de vogeltjes. Dribbel! Pap roept me, zei Dribbel. Dribbel! Ik ga maar eens kijken wat hij wil. Tot morgen, Dribbel. Kwaakte de kikker. Rabbit, rabbit. Ah, daar ben je, Dribbel, zei Max. Wil je me helpen de planten water te geven? Nou, graag, zei Dribbel. Ik hou de slang wel vast. Draai de kraan maar open, pap, riep Dribbel. Oh! Pas op, Dribbel, riep Max. Mij hoef je geen water te geven. Oeps, sorry, pap, zei Dribbel. Oh! Dribbel,
Zo is het al genoeg, zei Max. Gaan we wat bloemen plukken voor mama. Ja, dat is een goed idee, pap, zei Dribbel. Wat, wat? Oh, dat is een mooie. Dag, mam. Mam, ik heb bloemen voor je geplukt, zei Dribbel. Dankjewel, Dribbel. Ze zijn heel mooi, zei Drika. Ik ging net wat wortels halen voor het warm eten. Maar ik haal ze wel, mam, zei Dribbel. Hier zijn de wortels, mam. Dankjewel, Dribbel. Ho! Wat een haast ineens. Ja, ik was mijn eigen bloem ook bijna vergeten, zei Dribbel. Ik moet mijn bloemetjes ook hun ontbijt geven. Tot de volgende keer.